Mensen hebben wensen. Mensen hebben objectieven. Maar simultaan in het proces hebben mensen ook mentale blokkades. Hebben mensen weerstanden naar een hogere vorm van succes en geluksbeleving. En de kunst bestaat erin om door de tijd in je leven af te rekenen met je mentale blokkades. Doch weet dat je altijd, eender wanneer, mentale blokkades zult hebben. En de magie bestaat erin om deze te verkleinen door de tijd. Vandaag heb ik andere mentale blokkades dan vroeger. Als mens moet je je maximale PK's ontwikkelen. En PK staat dan natuurlijk voor persoonlijke kracht. Het is jouw verantwoordelijkheid om jouw persoonlijke kracht te ontwaken. Niemand anders gaat dat voor jou doen. En alle kracht die dat jij nodig hebt om je doelen bijvoorbeeld te bereiken, dat zit in jezelf. Je moet alleen geloven in het potentieel dat je hebt. Mensen kunnen veel meer dan ze denken te kunnen. Er zit een onwaarschijnlijk potentieel in mensen, doch leven de meeste mensen maar een fractie van hun werkelijke vermogen, omdat ze niet geloven. Wie heeft er ooit al eens gehoord van de Bannister Mile? Wel, al honderden jaren tracht men de Engelse mijl onder de 4 minuten te lopen. Men heeft men wel eens een keer gezegd dat men vroeger zelf de leeuwen achter de slaven stuurde om die slaven wat harder te laten lopen om toch onder die 4 minuten barrière te komen. Dat lukte nooit niet. Tot een zekere Roger Bannister het presteerde om die mijl te lopen op 3 minuten 59 seconden. Plotseling was het gelukt. Was een mens in staat om door die barrière te gaan. Nu, wat was er plotseling veranderd? Was de luchtweerstand veranderd? Waren de trainingsmethodes veranderd? Hoe komt dat plotseling die man dat deed? Want dat was heel bijzonder. Hè? Honderden jaren heeft men dat geprobeerd en dat lukte nooit niet. En ineens is er een mens die doorbreekt die magische barrière. Nu, het is een heel spectaculair verhaal. Die man is zelf tot ridder geslagen, later door de koningin van Engeland. Nu, wat ik persoonlijk nog veel spectaculairder vind, is dat datzelfde jaar nog 3 andere lopers ook door diezelfde barrière zijn gegaan. Sterker nog, zijn record is gewoon verbeterd. Er was iets veranderd, hè? Plotseling geloofde men dat het mogelijk was en andere mensen gingen ook over hun grens, gingen door een barrière, door het geloof dat het mogelijk was. We moeten het eerst zien en dan gaan we het geloven. Maar zo werkt het leven eigenlijk niet. Hè? Je moet eerst geloven en dan zult je ervaren, dan zult je zien. En heel wat ondernemers, heel wat mensen, die leven gewoon de verkeerde overtuigingen op een onbewust niveau. Ze beseffen niet dat ze zichzelf blokkeren. Ze geloven niet op de juiste manier. Maar vanaf het moment dat wij een doel stellen welke buiten onze comfortzone ligt, dan wordt ook ons geloof op de proef gesteld. En ik heb geleerd dat toppresteerders op een heel succesvolle manier kunnen omgaan met een geloofssysteem. Onze mogelijkheden staan in verhouding met de beperkingen die we onszelf opleggen. Dat is een van mijn favoriete uitspraken. Onze mogelijkheden staan in verhouding met de beperkingen die we onszelf opleggen als mens. En dikwijls door het creëren van te veel beperkingen kunnen we ook onze mogelijkheden niet leven. Je moet bewust worden van je eigen mogelijkheden.